Zondagmiddag was de jaarlijkse Hulsbekendag. Gezellige drukte op het terras bij Erfurt Hulsbeek met een wedding fair en 4x SO's brachten de stemming. Ook het watermolenproject trok veel bekijks. Er waren verschillende standjes waar je actief bezig kon zijn of waar je gratis koffie of een suikerspin kon krijgen. De Hengeloze Duikersclub gaf een demonstratie over duiken. Met de speedboot bekeken wij het Hulsbekendag van de andere kant. Er was een grote variatie aan attracties. Van de Hengeloze Spatduikers, de vereniging die gezetteld is in Hengelo. Iedere winter zijn we druk in het Twentebad waar we trainen en in de zomer zijn we druk op het Grasbroek, gelegen tussen Delden en Bornebroek, waar we ons huiswater hebben. Aan de waterkant ziet u hier twee duikers van de vereniging die even laten zien, heel kort, hoe een duiker te water gaat, hoe die aangekleed is en wat er allemaal voor nodig is om een succesvolle duik te maken. Luchtisolatielaag. Gereduceerd via automaten. Die ziet, elke duiker heeft er twee in dit geval. Heeft het nu in de mond. Via een ventiel loopt dat naar zijn mond toe. En als hij ademt, dan heeft hij bijna normale ademlucht onder water. En hij is altijd voorzien van een goede lucht. Zodat hij altijd goed zicht heeft onder water. Hij heeft een mes bij zich. En dat is wel van levensbelang. Niet om alle haaien van ons af te houden. Maar wel om op de vislijntjes door te snijden, waar we heel af en toe soms in verwar kunnen raken. De heren achteruit, en dan doen ze een eindje verder, alles niet de zwemvliezen aan en ze laten ze even zakken.
En dan kun je zien hoe dat ongeveer in zijn werk gaat. Ook de tekens die ze zijn nu zo ver dat ze te water gaan. En geven elkaar een sein. Je ziet dat die slang omhoog. Kijk, ze geven mij een seinje. Dat het van de god gaat. Dit is oké naar de kant toe. En daar elkaar toe. Dus dit het zijn dat alles oké is. Dat doen ze zo en dan gaan ze naar beneden. Hij heeft een slangetje in de hand en dat betekent dat er wat lucht ontsnapt uit zijn stabilizing jacket, uit zijn trimjack, zodat hij in die sleursituatie komt vlak boven de bodem.